Heb ze nog het Duits kunnen schilderen? Ja, zal ik tegen zijn schildersles geven? Sapgroen, sapgroen. Sapgroen. Ja, sappengroen. En de mossen. Kijk, hij heel deks zo doen. In en meer tot hij kwaadschot vol zit. En dan moest ik gaan schilderen. Die. Nee, die. Ik ben die les aan het geven. Ik les aan het geven. Kijk, en nu deze voorzichtig. Ja. Naad en naad. Dus dat gaat nu heel goed. Naad en naad. Ja. Suus het. Allee, nu die. Naad en naad. Kijk daar, naad en naad. Nee, dat is niet de koop, als de toes hangen. Moet ik dat toezagen? Op een eigen moer. En ik kan zo tegen de vriend zeggen, dat heb je gemaakt. Niks verkopen. Staat nu. Foei, foei, foei.